Bij KNGF zijn we gespecialiseerd natuurlijk in het speciaal trainen en selecteren en opleiden van honden voor mensen met een functiebeperking. Dat doen we vooral voor mensen die blind of zeer slechtziend zijn. Maar daarnaast hebben we ook assistentiehonden, die werken naast een rolstoel. En de buddyhonden, eigenlijk een soort light variant van dat soort speciaal getrainde honden, die toch het leven van mensen met een handicap enorm kunnen verrijken. Nou, buddyhonden kunnen ook worden ingezet bij volwassenen. Die op de een of andere manier in hun dagelijkse leven worden belemmerd. Door bijvoorbeeld een posttraumatische stressstoornis. We weten dat als we daar een hond bij inzetten, die speciaal getraind is en ook weer geselecteerd voor die persoon, dat de kwaliteit van leven enorm kan verbeteren. Dat mensen meer structuur ervaren door de aanwezigheid van de hond, dat de sociale interactie verbetert, dat mensen zekerheid kunnen ontlenen aan de hond. En honden hebben gewoon tal van bijzondere eigenschappen, waardoor juist dit soort mensen enorm profiteren van de aanwezigheid van zo'n hond. High five, yeah! Ja, ze zijn allebei slechtziend, maar Fleur heeft er extra moeite mee als het de zon niet schijnt. Als het bewolkt is, dan ziet ze nog minder. Dan loopt ze af en toe echt gewoon rond als een blind iemand en niet als een slechtziend iemand. Maar door Nando loopt ze gewoon mee. Dat durft ze. Dus ja, ze ziet hem heel duidelijk dat hij blond is. En dan durft ze gewoon mee te wandelen, riempje vast en het is gewoon heerlijk. Oh, die tong is helemaal zwart. Met buitenspelen, toen vond ik het altijd minder leuk. En daarom ging ik bijna nooit buitenspelen. Alleen nu Nando er is, ga ik juist vaker buitenspelen. Als ik bijvoorbeeld moet huilen, doet hij mijn tranen aflikken. Ja? En hij legt soms zijn hoofd op mijn schouder. En hij is gewoon heel erg lief. En als ik ergens naartoe ga, dan gaat hij meestal wel mee.